goed idee. Jij neemt een tijdschrift mee naar het strand en als je hem uit hebt mag je hem omruilen. En dat doe je zo de hele dag door. Ik heb de Linda gebracht en ik heb hem omgeruild voor de Recratia. En nu kan jij weer een ander tijdschrift lezen die je erg leuk vindt en kan je iemand anders blij maken met jouw tijdschrift. Het scheelt je een hoop geld. Je hebt 1 tijdschrift en je kan eigenlijk de hele dag wat anders lezen.